Fawaka, mi Namareofa. En dit is Spangtori. Vandaag kijken we naar het werkwoord een stuk of stukjes. En in de Surinaamse taal zijn er verschillende benamingen voor. Dus het is belangrijk om de woorden daarvoor gewoon te leren. Een stuk wordt in het Surinaams pisi genoemd. Maar niet alles wordt natuurlijk met het zelfstandig naamwoord pisi beschreven. Een stuk hout wordt weer een boto genoemd. Stukjes wordt genoemd pis-pisi. Aanstukjes, precies hetzelfde. Pis-pisi. Hele kleine stukjes, daarvoor gebruik je fin-fini. Zullen we een voorbeeld doen? Jimmy wan pisi koekoe. Geef me een stuk koek. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang tongo te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.